Zo, goedemorgen allemaal. Isora, je bent vandaag jarig. Ja. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, online leren in balans is een model waarmee Kennisnet de scholen wil ondersteunen. En daarbij gaat het eigenlijk om een aanpak waarmee je onderwijs flexibeler, meer efficiënt en vooral ook meer betaalbaar zou kunnen gaan organiseren. En dat kan voorkomen in bijvoorbeeld situaties als krimp, kleine opleidingen, maar bijvoorbeeld ook bij de herstructurering van het mbo. Met de pilots proberen we kennis en ervaring op te doen in de scholen met verschillende vormen van online leren. En die praktijkvoorbeelden zijn dus een hele belangrijke bouwsteen in het online leren model. Samen met de visie, samen met een functionaliteitenschema en ook met een financiële rekenhulp. Deze pilot houdt in dat we onderzoeken dat één groep niveau 4 studenten een samenwerkend lerenles online thuis volgen via de computer. Ze krijgen eerder in de week krijgen ze instructielessen face-to-face hier op school, dus gewoon in de klas. En vervolgens moeten ze die stof weer in de online samenwerkend leren lessen verwerken. De groep waar ik de lessen aan geef zijn eerstejaars studenten van de opleiding tot tandartsassistent. Ja, en wat doe je als voorbereiding op de les? Ja, je realiseert je dat ze thuis zijn, ze moeten met elkaar gaan samenwerken. En dat vraagt toch wel om een opdracht waar je van tevoren goed over hebt nagedacht. Nou, jullie hebben de afgelopen bijeenkomsten allemaal teksten gemaakt. Of heb je die aandoeningen beschreven van de gezondheidsvragenlijst? Iedere les hebben we opgenomen en die weer geëvalueerd. Om te kijken en te beoordelen of we ook op deze manier door moeten blijven gaan. Omdat natuurlijk kwaliteit voorop staat. En tot nu toe loopt het eigenlijk heel goed. En we zijn heel tevreden over de lessen, de inhoud van de lessen. Maar ook zeker de reactie van de studenten. Dus je gaat nu de feedback ga je met elkaar doornemen. Dan kun je je eigen stukje aanpassen. En dat document ga je uploaden. En bij de aandoeningen ga je ook nog beschrijven welke... Inmiddels was vandaag de vijfde les en zie je toch dat je gewend bent, dat er rust in komt. En dat je ja, echt toch op een andere manier aan het lesgeven bent. Waarbij ik het gevoel heb meer betrokken te zijn bij de studenten. Meer in een coachende en begeleidende rol kan gaan zitten. Ja, en dat is toch eigenlijk wel heel erg leuk. We hadden eerst iets dat het nog wel moeilijk zou kunnen zijn voor de studenten om op die manier dus les te kunnen volgen. Maar niets blijkt minder waar. Zoals we het nu kunnen inschatten zijn ze geconcentreerder en leren ze er heel veel van. Dat is wat wij tot nu toe terugkrijgen van de studenten. Ik vind het samenwerkend leren erg handig. Je leert net zoveel als in de lessen op school. En online kun je ook iemand snel benaderen. Wat ik jou hoor zeggen, Audrey, is dat iedereen nu zijn eigen stukje aan het verbeteren is aan de hand. Ja, wat de pilot mij en het Deltion College oplevert, is ervaring opdoen met een nieuwe manier van lesgeven binnen het mbo. En natuurlijk gaan we dat nog bekijken en evalueren. Maar ik denk dat het heel veel in zich heeft voor de toekomst om mee verder te gaan. Om op een andere manier met studenten samen te kunnen werken en om onderwijs vorm te geven. Bijzonder vind ik toch zeker de betrokkenheid van de studenten. Het verrast mij vooral dat het in deze pilot naar voren komt, en dat hebben we ook al in een eerdere pilot geconstateerd, dat de studenten geconcentreerder lijken, terwijl ze gewoon alleen online werken. Mijn advies voor andere ROC's, ga het gewoon eens uitproberen en ervaar het en kijk wat het jou als leerkracht ook oplevert. Mijn advies voor andere ROC is vooral doen, lef tonen. Ga in kleine pilots op projectmatige manier hiermee aan de slag. Toon lef en ga het doen, het is heel leuk. Goed dames, als jullie alles nog even willen uploaden, zodat ik al jullie bestanden ook kan zien, dan mag je daarna gaan afsluiten. Dan ga ik naar het volgende groepje, dan wens ik jullie een hele fijne dag. Geniet nog even van het mooie weer en dan zien we elkaar morgen op school.